rust, maar de zon die maakt me wakker. Ogen open, snel uit bed. Schone morgen. Hoi, ik ben Annie. Ik kom uit Sumpenveld en ik woon in Zusteren. Maar gelukkig huurt je daar niks van. Ik ben een van de vele vrijwilligers die mitwerken aan het passieverhaal. En de komende tijd sneur ik door de regio om kennis te maken met de lui die mitwerken aan dit evenement. En vandaag ben ik onderweg naar Jo om met hem rond de douche te gaan zitten. Hallo Jo, welkom. Goeiedag. Jo. En Jo, wilt u een kop koffie? Ja, lekker. Alsjeblieft, hij is melk en suiker. Jo, ik heb vanmorgen een appeltaartje bakken. Geloof het of niet? Lekker. Met slagroom? Jo, lekker. Doe hij slagroom. Nee. Je kunt zo nog erop gaan. Kan alle nu. Wacht, dan ga ik hem eens even pakken. Ik heb even deukjes eromheen gedaan. De taartdoos, die waren een beetje kapottie. Ik wil het er dochter vanaf krijgen. En Jo, het is wel een leuke plek even aan het park. Zolang het niet regent is het een leuke plek. Ja. Komt ze vaker hier? Nee. Nee? Du komt wel oorspronkelijk van Brunsum, of Ja, niet? oorspronkelijk kom ik van Nieswiller. Van Nieswiller? Ja. Ah, oké. Nieswiller is ook een schoon plaats, maar het is wel rustig. Dus af en toe gaat het rustiger dan... Ja, ik kan me dat van vroeger herinneren. Daar kwam ik bij de schoenouders van mijn zus. Ja, ik ben van Brunsum, hè? Nee, ik ben Nee, van van Zumpenveld. Zumpenveld. Tja, Jo, dat is er iets wat het net hoort. Meestal zeggen de lui tegen me, je kunt zo'n verkeersstraat, dan zeg ik, nee, ik kom niet verkeerd, ik kom van Zumpenveld. Dat bedoelde ik. Ja. Oh ja, dat sla ik om. Wat de smaak is, zou ik zeggen. Dank je. Jo, du bist bij het passieverhaal betrokken als arrangeur. Ik weet bij God niet wat een arrangeur is en ik heb het bewust ook niet opgezocht op internet. Ik denk, ik laat het me eens van een professional vertellen wat dat is. Een arrangeur die bewerkt bestaande muziek voor een bepaalde doelgroep of koor of band of uitvoering. Dus het is bestaande muziek die ze dan door verschillende soorten instrumenten bewerken. Soms maken ze er een eigen versie van en soms is het gewoon die versie die er is, die instrumenteert ze in feite. En ze zeggen, dan heb je gewoon een koor. Dan heeft ze voor het koor geschreven. Meerstemmig, vierstemmig. En binnen het passieverhaal is het zo dat het Limburgse muziek is en dat zijn eigenlijk allemaal nummers die door een solo-artiest gezongen zijn. En als ze dan arrangementjes maken voor het koor, moeten ze dat vierstemmig gaan maken. Ah, zo. Is dat een apart vak? Nou, maar ik heb er nog nooit van gehoord. Moest je dan een opleiding voor volgen? Er zijn opleidingen voor, maar ik heb zelf geen opleiding. Ik ben wat dat betreft wijs geworden door de ervaring die ik heb in allerlei dingen die ik doe. Ik heb al, dat is nu bijna 35 jaar zit ik in de koorwereld. En daar heb ik altijd mijn eigen arrangementen gemaakt van nummers. Dus de koren die zeggen van ik wil eer dan dat nummer. Ja, en dan kennen ze niet. Is er geen muziek van, dus dan moest zelf de muziek goed zoeken. En dan moest dan ook voor het koor geschreven. Driestemmig of vierstemmig. Oh, dus dan moest je ook wel echt feeling voor horen. Ja, er moest een beetje muzikaal onder lag zijn Ja. in feite. Het is niet zoals dat deze zomer. Ja, zeker, want dat Maar- meer stemmig is. Waar, dat kan ik Die niet. dingen die ze nu deed, wie begoos, ja, dan wil ik zeggen dat ze niet van toeten of blazen weet, maar je moest eigenlijk alles nog leren en door fouten te maken en kiezen vanzelf op een gegeven moment die ervaring om het zeer professioneel te kunnen doen. Ja. Deed zich dat iedere dag? Is dat dus die broodwinning? Of De is muziek, dat een hobby?
Nee, de muziek is sowieso mijn broodwinning. Want ik ben afgestudeerd hoboïst. Sorry, zeg het nog Ik eens. ben afgestudeerd hoboïst. Oh, een hoboïst, ja? Daar geef ik ook gewoon les aan. Ik geef les in Cumulus, muziekschool van Maastricht. Helle geef ik hoboles. Ik ben zelf gitarist ook nog. En daar geef ik ook les aan lui. En ik heb 5 popkoren. 5 popkoren. Ja. En dat is iedere week repetitie? Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag. Zo, is overdag, s'avonds? Nee, dat is het avonds. De koren. Dat is het avonds. Oké. Helst ze dat nog allemaal, Lucie? Ja. Ja. Ja, en dat ligt nu toch Dus, een ganse wat dat klus. betreft, ja, ik ben met muziek bezig. Ik ben wel steeds met verschillende koren bezig, maar dat je in de wassen is, kunt toch gewoon goed. Is dat ding levenspassie, die muziek? Ja. Geweldig. En wanneer is dat ontstaan? Kies je dat met door de familie? Heb je vuurbeelden in de familie van vroeger? Vroeger de ganze familie speelde een harmonie, want er waren maar 2 dingen aan het feit. Er was de harmonie en de voetbal. Of toch eigenlijk ging ze naar de voetbal of ging ze naar de harmonie. Maar pap die speelde in de harmonie, die speelde klarinet. En dan rolde ze er vanzelf in. Ik ben toen met 6 jaar begonnen. Met een grote klarinet. Wanneer te doen, dus kreeg ik S-klarinet. Een kleinere versie ervan. Ja. En ja, zodoende ben ik eigenlijk in de muziek gehaald. En van S-klarinet, op een gegeven moment hadden ze een hobo nodig. Waar ging een hoboïst? En zei oh, dat is best wel geschikt voor hobo te spelen. Ik zit een hobo in aangeweid. Maar daar heb ik geen spiet van gehad. Oh, dat is toch super, man. Ja. Ik kan mezelf herinneren, vroeger dacht ik van, oh, dat is leuk. Met gitaar spelen. Ik ga eens gitaar spelen. Maar dat was me gelukkig naar de mond afgewezen. Ja, Dus dat moet toch in die dat moet ik zitten? in zitten, maar je moet een beetje doorzettingsvermogen hebben. Ja. Dat merken ze ook aan de leerlingen. Het feit dat ze leerlingen die vinden het chic om te spelen. Dus als ze beginnen, dan zeggen ze van, ik wil dit en dit allemaal kennen. Dan wil ze het op de radio. Ja, en mensen dan merken dat ze daarvoor moeten oefenen, dan valt het af en toe voor hen een beetje tegen. Ja, dat is zo makkelijk zie je. Dat is dan toch Ik wil dat en de lastig. volgende dag ken ik het. Ja, ja, ja. Dus je hebt de feeling nodig. En de passie om dat toch te doen. Ja. Gitaar, die ze daar dan ook met? Geef ze daar les in? Speelt ze in een band? Of? Ik heb 34 jaar, of bijna 40 jaar, in een top 40 band gespeeld. En sinds 4 jaar niet meer. Elektrische gitaar, maar ik speel ook klassiek gitaar. Ik ben trio met een gitaar en piano vastfluiten. Dus eigenlijk klassiek en populair, dat is eigenlijk, vind ik allemaal En daar geeft leuk ook om op te doen. kennis. Ja. En dat gewoon willekeurig. Dat ken ik wat ik vooruit, of hadden er een specifieke Nee, wat dat keuze, betreft is het. wat is het? We hebben afgelopen zondag in Wittem in de kerk gespeeld. Dat hebben ze altijd van in de zomervakantie. Van zondag van 2 tot 4 altijd muziek. En daar hebben we zondag gespeeld. 2 stond afwisselend met gedichten. Voorspellen veel missen. Maar ja, goed, door de coronatijd is het natuurlijk ook een beetje minder geworden. Dus aan de optredens is, omdat eigenlijk niks mocht, is Ja. allemaal een beetje erbij ingeschoten. Ja, ja. Ja, dat is met hier wel, met dat corona. Ja. Maar ik hoop dat het inderdaad... Ja. Het is ook met de koeren. Hoor. Op een gegeven moment mogen ze niet meer repeteren. Ja, dan gaan ze toch andere weg zoeken. Dan hebben ze gewoon met deelkoeren gewoon online gerepeteerd. Dat is voor een leuke uitkomst. Maar op een gegeven moment verlangt ze dan toch weer om het live. Heet dat online repeteren? Ja. En dan via FaceTime of ga dat of via Nee, Zoom? dat is- Of wat moet ik me dat voorstellen? Zo'n koren die doen het via Zoom. Maar dan hebben ze geen wisselwerking in feite. Dus de dirigent die zingt het vuur en het koor zingt het nou. Ze hebben altijd gewoon de microfoon gemuted. Dat gaat gewoon niet samen, omdat de vertraging bij iedereen Ja. steeds anders is. Ja.
Dus het is eenrichtingsweg. En dat heb ik eens een keer geprobeerd, maar dat was niks voor mij. Maar tegenwoordig zijn er een heleboel programma's hoe dat wel mee kent. Dus, maar dan zonder beeld, alleen audio. Dus eigenlijk met heel weinig vertraging samen kunt zingen. Oh, dat is zo. Ja. Dat is een mooie oplossing. En zo hebben we met veerkoren heb ik op die manier gerepeteerd. Mooi. Die houden ook geen moeite met het gewoon. Ja, goed, ik kies niet de ganse koor met, het einde koor is met 10 maanden, de andere koor met 12. Ik heb één koor gehad, we hoeven eigenlijk met 20, 25 maanden samen zingen. Dus we hebben dan een beetje vertraging, dan kan ze op een gegeven moment kan ze wel nummers gewoon lekker doorzingen. Ja. Jo, en het passieverhoor. Wie bent er terecht gekomen? Ik ben dirigent van Sound 70 in Sittard. En een van de zangeressen, die is ook vrijwilliger van de passiekoor, Aniek. En ik weet dat ik gewoon ga arrangeren. En dat had me gevraagd of dat het voor mij was. En daar heb ik eigenlijk niet lang over na te denken. Ja, dat is een mooie uitdaging. Want het is het wat ik te arrangeren doen, is toch het wat ik ga doen. Dus dat lijkt me een hartstikke leuke uitdaging. Ja. Heb je ook gehad met het verhoor zelf? Ik ben wel katholiek opgevoed. Dus het ganse verhaal en zo het allemaal. En, af en toe de Passion op televisie, dat volg ik ze. Niet echt bewust. Maar goed, wanneer ze dan met de maker kiest voor dat passieverhaal, ja, dan gaan ze toch wel meer erover lezen en de teksten en kansen inhoud en zo. En dan zet het zich toch wel uit. Dan deed het zich toch wel uit in feite. Ja, ik kan me voorstellen dat het ook een beetje, ja, dat moet ik ook een beetje leggen, het verhoor, denk ik zelf. Maar hoeft natuurlijk niet. Je kent misschien ook het arrangeren, wat ze zeggen, daar heb ik niks mee. Maar je het puur en alleen om dat arrangeren. In principe waren in eerste instantie ook alleen het arrangeren in feite. Maar mensen dan ook de teksten, de beloesters ervan en dan je zich dan situeren wie het in het verhaal zit. Is dat gewoon echt... Zoek zich ook de teksten met goed? Nee, dat had de werkgroep gewoon gedaan. Oh, dat dit werkgroep? Ja. Ja. Die hebben de nummers ook goed gezocht. En mij gewoon voor de taak om van die nummers gewoon arrangementen schrijven zodat het op 9 april dat het goedgekeurd kan worden. Ja. Wanneer is die taak klaar? Mijn taak is klaar, want van arrangeren klaar, want we beginnen met repeteren. Maar mijn echte taak, ik ga meespelen in de band. Dus mijn echte taak is eigenlijk pas... Maar je speelt ook met in de passieband? Ja. Oh, leuk. Ja. Dus mijn taak is eigenlijk... Dat is weer lelijk. Nee, maar met dat arrangementen, met dat arrangeren, dat is het verkeerd. Dan ben je dus, wanneer het allemaal verdig is, ben je klaar. Toen blies je niet op de heengegrond zo van... oh, wacht even. Hij moet ik even het bijstellen. Dat kon ik nee, even... dat zal... Of hoeft dat niet? Hier mensen begint met repeteren, mensen met de band begint te repeteren, dan zal er altijd wel dingen zijn van, kunnen we dat misschien niet even zo doen of zo. Voor de grote lijnen van de arrangementen, die blijven gewoon. Dat zijn kleine aanpassingen. Die kunnen toch nog gebeuren, zo altijd, strak is het niet. Die kunnen altijd gebeuren. Maar in wezen, wanneer het koor begint te repeteren, dan is het arrangement van het koor klaar. Dan hoeft er voor de rest niks aan veranderd te worden. Ja. Het enige wat nu is, in feite, als we met de band beginnen te repeteren, dan kan hier en daar nog een schet de interpretatie van veranderd werden, in feite. Of de solo gaat veranderd werden en zo. Die vrijheid hebben ze eigenlijk als band. Wanneer het maar een beetje gewoon de grote lijnen gewoon goed kloppen. Het arrangement was er gemaakt als met een gitaarsolo is. Heb ze wat ik zelf gewoon een bepaalde gitaarsolo in gedachten. Maar wanneer de gitarist zei van, daar heb ik niet zoveel mee, ik wil het liever zo doen. Dan had hij alle vrijheid om dat te doen. En dat is in de band? Ik speel in de band akoestische gitaar. De akoestische gitaar. Jo, ik zit me na te bedenken. Je vertelde het in het begin dat ze van Nieswillerkunst. Dat heb ik natuurlijk ook aangegeven dat ik vroeger ook wel eens in Nieswiller kwam. Maar ik woon in een prachtige plaats. Nu woont ze in Brunsum.
We zitten in het Schutterspark in Brunsum, wat ook prachtig is. Heb ze nooit de behoefte gehad om terug te gaan naar dat stuk van Limburg? Want dat is toch ganz anders, hè? Die streken door. Veel rustiger. Ja, vind ik dat. Ja, toen we gingen, of toen we van plan waren om een woning te kopen, in feite hebben we voor eens gekeken, in feite hoe we vandaan komen. Maar dat wordt toen niet te betalen. Uiteindelijk zijn we dan van Brunsum terechtgekomen. Maar ik heb al die kleine speed gehad dat ik daar gewoond heb. En toen hebben ze een auto. Ja, ik kom vaak genoeg weer in Nieswil, op mijn mam er nog woont. Dus wel heel weinig contact met de rest van de familie en zo, die wonen dan toch allemaal in Nieswil. Maar ik heb koeren Mechelen, ik heb koeren Ees, dus ik kom er vaak genoeg. In de buurt. Ja. Ja, heel erg goed. De mam is zelf een wilder, dus daar kom ik ook gewoon vaak genoeg. Ja, wenn ich dat so höre, is een beetje multicultureel. Wenn ich dat bekijk met de dialecten, hè? Zijn er maar verschillende dialecten doorheen. Ja, ik heb 40 jaar eigenlijk in dienst in Maastricht. Dus dat is ook wel een heel ander soort dialect. Ja, daar hoor ik niks van. Nee, maar ik ben heel lang weg uit Nieswiller, dus ik weet niet of ik ook Nieswillers nog kan. Ik heb geen idee. Maar ik ken heel goed, wanneer ik met andere lui aan kallen ben, het dialect een beetje overnemen. Ja. Ik heb op een gegeven moment ook die nummers van het Passieverhaal ingezongen. Maar dan met de tekst, zoals de werkgroep dat voorgeschreven had. Dus dat is een beetje dat nu staat. En volgens mij kwam ik dat aardig gelukt. Dus ik kan heel goed me inleven in een ander soort dialect. Niet dat ik het er nog ook kan, als ik gewoon een andere kallen ben, dan is het weer een ander dialect. Ja, maar zo kunnen ze met enge kalsen, heb ik aan. Ja. Kijk, er zijn verschillen, want in een kerkroog is het zo'n ander soort dialect. Ik ken wel sommige woorden, ken ze wel in het kerkrood zeggen en zo, maar voor de rest... Ja, dat is gerade wie met het Zumpelvelds dialect. Ja. Ik kom oorspronkelijk van Zumpelveld en ja, lui hand dat ze kunnen van kerkrood, hè? Ja. Of best du kunnen ze van Tutsch. Ja. Zo van die richting Vulzer. Terwijl dat ook wel een heel ander dialect is. Dat is wel heel anders dan... dat kan ze gar niet vergelijken met het kerkrood. Ja, dat hangt toch allemaal een beetje aan die vast. Ja. Maar ja, van de andere kant vind ik het ook prachtig. Allemaal die verschillende dialecten, dat het wel blijft bestaan. Dat maakt het gewoon ook levendig in feite. Ja. En het kent best wel zo zie je dat ze sommige dialecten wat lastiger vinden om te verstaan. Maar goed, als ze meestal met lui gewoon goed kals, dan weten ze wel wat ze allemaal zeggen. En zo. Ja, maar dan kunnen ze in zoveel verschillende regio's. Ja. Jo, ik zing ook met in het Passiekoor. Oh, zo. En ik ben heel erg benieuwd naar die gearrangeerde stukken. Ik vind het echt heel erg leuk dat ze mij dat uitgebreid hebben uitgelegd. En ik zal door met, toch met een andere kiek, zal ik daar beginnen. Daar wil ik dich hartelijk voor bedanken. Wil ik ook hartelijk bedanken voor dit gesprek. Fijn en vernieuwend was het zeker. En wie Onder de dekens, maar de zon die maakt me wakker. Ogen open, snel uit bed. Schone morgen, pas later komen de zorgen. Ik lees nu eerst de gezet. Even later, ga ik maar beginnen. Ik schreef alles van mij uit. In het Limburgs, het moet niet gekker werden. Door dadelijk roep ik ook nogal af. Dan hou dat nu gedaan.